Hallo iedereen, welkom bij mijn eerste filmpje, kinderfilmpje. Ik maak er elke week eentje. En dan moeten jullie zeggen of dat jullie in die situatie al zijn geweest of niet. Sorry. Dus, ken het dat je moet van je moeder een fles cola gaan halen in de supermarkt. Maar rap hè, dus die blijft in de auto zitten. Dus jij pakt een delijzenkaart en je voemt daarmee door de gangen en je probeert mensen te ontwijken. Maar ineens zie je een pak cornflakes voor je staan. En dan denk je zo, dat is lang geleden dat ik dat gegeten heb. Ik heb daar goesting in. Je pakt dat mee. Dan komt je een pakje chips tegen, dat pakt ook mee. Koekjes dat je nog nooit hebt gezien en denkt, oh, dat ga ik eens proberen, dat pakt ook mee. Dan komt er langs je proevertjes. En dat is zo lekker dat je daar 1, 2, 3, 4 pakjes van meeneemt. Dan sta je aan de kassa. Dan zie je nog 2 kikkerboestrips voor 1 euro. Dan kun je zeggen, oh, dat kan ik niet laten liggen. En dan pak je dat ook mee. Chicken, dat pakt ook mee. Dan sta je aan die kassa, betaalde. Ga je naar je moeder. En je moeder vraagt, wat is uw glas cola? Een fles cola? Ja. Ik wist dat ik iets vergeten was. Ken het?